Wij gaan in Portugal West. We gaan in het voorprogramma staan van K3. Nou, dat kennen net volle zezen als Friese jonkies uit het hoge noorden, zeg maar. De Cool Kids Party van Pieter Meinertsma en Hans Posma bestaat 15 jaar. Nou is het tijd voor wat oors, een nijnoemer als starter voor haar finale tour. Maar hoe lang had die tour door is nog maar de vraag. Het grote eindfeest. En dat is eigenlijk dat we aankondigen dat we na 2 jaar echt gaan feesten. En alles uit de kast halen, steeds maar onder een fantastische feest van de meidje. Ja, gewoon finale. Ja. Finale tour. Ja, prachtig. Maar er komen nog wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n 8 jochen aan. Zoveel ideeën lezen er al. Dus komend jaar dat wordt hartstikke druk. En dus dit is dan lang net de laatste. En dan komt misschien haast de laatste en dan de laatste en dan de allerlaatste en dan de Ja, ik weet het net, jongen. De tour is krek begonnen, maar voordat de Cool Kids er echt aan denken kunnen, staat eerst de Bennenboekenwieken al voor de door. In totaal maar liefst zo'n 20 voorstellingen die we spelen gewoon, eigenlijk in 2 hele weken. En dat is best even een aanpoortje, maar ja, daarvoor gaan we natuurlijk wel wat maken. En dat zit onder een doekje, want dat mij we nog niet echt vertellen. Dat het dus nu al 15 jaar. Wordt het helemaal leuk? Nou, het wordt eigenlijk nog leuker. Ja, nee, het verrast elke keer weer. En ben ik eerlijk, hè? En wat zo weer waarom krijgt, dat is echt onvoorstelbaar. Dat went net. High five. Tjaka.